Dit was echt een ongekend hoogtepunt. En dat publiek, heerlijk. Iedereen helemaal los en handenlucht. Ja, dat is echt te gek. Echt te gek. Uniek, uniek. Ik denk als elke artiest dit mocht beleven... geweldig. Geweldig. Wat een gevoel. En, ik dat niet omschrijven. Een hele goede avond toegewenst. Wij zijn de Dirty Daddies. Het allermooiste vind ik om in het kloppende hart van Dokkum te spelen. Ik vind Friesland sowieso bijzonder mooi. Je hebt het gezien toch, hoe het er hier uitziet. Dat maak je eigenlijk maar 1 keer in de 6 jaar mee. 6 jaar geleden waren we hier voor het laatst. Jullie doen echt 100 hits in 1 show. Hoe hou je die energie zo hoog? Hoe kan dat? Nou, we spelen maar een minuut van ieder nummer, dus dat scheelt al. En een hoop drinken, denk ik. Wat heb je allemaal op nu? Nu? 2 biertjes, dus we zitten nog... We schuiven langzaam gewoon de wedstrijd in. We doen vanavond doen we een heel erg leuk stuk met wat Nederlandstalige nummers. Wat was voor jou nou het absolute hoogtepunt vanavond hier in Dokkum? Toen ik dat nummer draaide, Dido heet dat. En dan al die lampjes de lucht in. Al die mensen mee. Ja, en toch, wat zou je doen van Bluff? Geweldig. Iedereen zong er mee. Ja, dat is kippenvel. Heel graag gedaan, jongens. Dokkum, jullie waren te gek.